De geschiedenis van Friesland begint eens met de komst van de kool. De eerste echte bewoners van Friesland waren namelijk melkveehouders. Zo om en bij 11.000 voor Christus waren er al meesken in Friesland, maar dat waren jagers die een zwalkend bestaan lieten. En zo om 3400 voor Christus heen kwamen de eerste boeren en hakkeier in. Ze settelden haar en begonnen op grote schaal met landbouw. Van deze eerste bewoners is hier de werk van. Bekers die de vorm van een trechter hebben. En daarom wordt deze eerste beschaving in Friesland ook wel trechterbekercultuur genoemd. De trechterbekercultuur die dwarren van zo'n 3400 voor Christus en met ongeveer 600 voor Christus. De levensomstandigheden waren hier aan de Noordzeekust gunstig voor de kei en de boeren. Dat kwam door de grote gasvlakten in het kustgebied dat het vee simmers weidje koer. Winterduis kon vee en meesken overwinteren op een zongroen in de zuidelijke parten van Friesland. De trechterbekercultuur is net typisch Friesk. Het is een sammelname van verschillende volken die het in Noord- en Midden-Europa wijden. Van Engeland, Nederland en Scandinavië en met de Oekraïne ta. Zij binnen de oorstammelingen van jagers en nomaden die ongeveer 40.000 jaar geleden uit Afrika en Azië bij naar Europa tuin weer. Na de laatste ijstijd, die zo om 11.000 voor Christus te kwam, wordt het mogelijk om ook in Nederland te liggen. Op orenplakken in de wereld binnen de meesten al verder in haar ontwikkeling. Wielst in Europa alleen nog maar jagen wordt, ontwikkelt hem daar een rijke beschaving met een belangrijke uitvinding: de landbouw. Gewaaks wordt verbouwd, vee wordt molken en er ontstaat handel. Na verloop van eeuwen wordt dit stadig overgenomen door de Europeanen. Van ongeveer 3400 voor Christus aan beginnen de meesten hier de beste plakken te zieken om te weien en te borken. Friesland is zo'n gadelijk plak. Na de laatste ijstijd is de Noordzee die het land wie Westzee worden. Maar de Waardzee loopt dan nog heel die droeg. Het hele waardgebied is een vruchtbare streek met rijke kleigroen, gas en riviertjes die naar de zee afwetteren. Meer naar het zuiden en het eerste ta liggen de Veen en Zongroen. De boeren uit die tijd zetten haar vooral hier te weien, in Gasterland en de Wouden, een gebied dat terugrent naar Drenthe ta. Van die eerste boeren is een grijfheuvel te zien bij Bakkeveen. Maar het bekendste uit die tijd binnen verzels de hunebedden. In Drenthe ben je nog zo'n 50 van te zien. Op de Frieske Zongroen matten ze ook west bij gelijks in Ries, maar ze binnen in lettereeuwen verdwenen. De oudste bewijzen van prehistorische boeren binnenvoeren bij Boiswet in de buurt van Dokkum. Hier hebben archeologen een eker aangetroffen uit de tijd za 3000 voor Christus. En een eindje verderop, bij Eerstrum, binnen belangrijke opgravingsdingen met viesten uit de trechterbekercultuur. Terug verskate viesten in Friesland en Drenthe kunnen we u een beeld vormen van de trechterbekermeesken. Ze worden gemiddeld zo'n 35 en 40 jaar oud, binnen 1,64 lang en wijnen in liemenhutten of borkerijen van hout. Ze hebben hammers en bielen die ze maatje van stien, van klei maatje ze bekers, amers, kworren en schaal. En de hunebedden vertellen u dat de dier een belangrijk plak had in de meerskip. En dat de meesten een soort tijd en energie stekken in het begraven van de dier. De laatste 1000 jaar voor Christus begint de veengroen meer en meer het boerenland te overwoekeren. En wordt het voor de Friesen heel te dreger om je te borken. Daarom loeken de meesten voort uit de woorden. Zo komt er een eind aan de trechterbekercultuur. In het kleigebied moeten de meesten een orenwezen bedenken om wijn en bloemen te kennen. Terpen. De kool had dus bepalend west voor de komst en de vorming van de eerste beschaving in Friesland. Hij zei er een paar toeren hier verlien, wel wat oorzuiters nou. Maar hij is onmiskenbaar bij het begin van de Friesen.